We gaan namelijk we zijn al bezig in 107 groepen, van groep 5 en 6 van alle basisscholen in Zeeuws-Vlaanderen, wordt er een schrijfwedstrijd gehouden. En die schrijfwedstrijd houdt in dat de kinderen van groep 5 en 6 moeten een opstel schrijven hoe dat de wereld over 200 jaar eruit ziet, in 2214. En dan de hoofdprijs is dan een geldbedragje, dat gaat dan naar die groep toe natuurlijk. Maar het mooiste zou zijn dat er bijvoorbeeld een speeltoestel uitkomt van hoe dat die kinderen denken dat hij in 2214 eruit ziet. En dat bijvoorbeeld een gemeente Sluis, gemeente Terneuzen, gemeente Hulst zoiets bouwt vlakbij die school en die gewonnen heeft. Hoe speel je over 200 jaar? En ze hebben hele mooie dingen verzonnen. Nou, je hebt het misschien net wel gehoord in de presentatie. Bananenmobielen, vliegende spaghetti, informatie via een helm in je hoofd, zodat je de hele dag kan spelen. Robots met een kontmagnetron, nou noem maar op. Ik denk dat het heel goed is dat kinderen beseffen dat als je een droom hebt en ideeën hebt, dat je daarvoor moet gaan. En dat je met fantasie en je eigen ik heel ver kunt komen. Want daar gaat het om. Wat haal je uit jezelf? De kracht in jezelf zien te vinden en daarmee aan het werk. En een aantal kinderen zijn al schrijvers in de dop of illustratoren in de dop. Dat merk je. Maar je merkt ook dat het bundelt. Want ook die kinderen van Terneuzen zien nou de kinderen van Hulst en de kinderen van Sluis. En ze zijn allemaal kind en ze hebben allemaal fantasie. En ze kunnen allemaal geweldig mooie dingen maken. Hey, ze horen juichen toen ze hoorden, hé, dat is iets uit ons verhaal. We gaan winnen. Ja, dat is, volgens mij vinden ze het geweldig. En ze kunnen nog klepperen, want dat is een cadeautje van de gidsenteam van Zeeuws-Vlaanderen. Zodat ze op een ouderwetse manier toch iets nieuwerwets kunnen doen. Hè? Aandacht vestigen op zichzelf. Met houtjes. Nou, waar vind je dat dan? Klap, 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 klap. Ik ben zo blij en zo verder.